Evan Rachelwoud heeft eind vorig jaar aangifte gedaan tegen de huidige echtgenote van Marilyn Manson. Dat liet de Westworld-actrice dit weekend weten in haar Instagram-stories. Tekst gaat verder onder advertentie. Volgens Evan was deze Lindsa U zich van plan foto's vrij te geven die gemaakt zijn toen de actrice jong was en een flinke hoeveelheid alcohol en drugs had gebruikt. Ze was toen jonger dan 21 jaar, de leeftijd waarop je in de VS mag drinken, en zegt dat ze de verdovende middelen aangeboden had gekregen na een show van Marilyn in Las Vegas. Evan deelde zelf een van de foto's, waarop ze met Marilyn poseert en een traditionele legerpet draagt en een getekend Hitlersnor op haar gezicht heeft. Ze zegt dat Lindsa in een bericht op de APP Discord met iemand besprak dat de foto's Evans carrière zouden verwoesten en ervoor zouden zorgen dat de actrice haar mond zou houden. Afgelopen week onthulde Evan dat de dader van het misbruik waarover ze eerder al haar verhaal deed Marilyn Manson was. De naam van mijn misbruiker is Brian Warner, ook bekend als Marilyn Manson, deelde de 33-jarige op Instagram. Hij palmde me als tiener in en heeft me jarenlang gruwelijk mishandeld. Ik werd gehersenspoeld en gemanipuleerd. Ik ben klaar met leven in angst voor vergelding, laster of chantage. Na haar bericht deelden nog enkele vrouwen slechte ervaringen met Manson. Buzzelets blok ADS.